Hou je handjes op mama's buik, Silke. Babybuik, jongens. Kunnen we even kijken hoe het met baby Belling is? Zo gaat hij eruit zien, hè? Oh. Het kussen. Kom, goed zo, Lua. Ben je leuk? Dit project is geslaagd. Het is vandaag zondagochtend en kijk vandaag weer gezellig naar je. En zoals jullie wisten waren we van Lucille op zoek naar een ander bed. En gisteren hebben we dus de babykamer vrijgemaakt. Dat je hebt gezien als je de vlog van gisteren hebt gekeken. Maar wat werd er met de post bezorgd? Jawel, jawel, jawel. Het nieuwe bed voor Lucille met haar nieuwe matras. Om het kamertje, zoals die er nu bij staat, te gaan veranderen. Naar het nieuwe. De echte prinsessen. Toren met een glijbaan. Maar daar mag ik ook wel weer in. Tuurlijk. Ja, bedje hoor. Ze mag ook in jouw kamer spelen. Ja, want onder heb je ook een klein huisje. Ja, dat klopt. Ja. Ik heb hier heerlijke croissantjes gemaakt. Zelfgemaakte croissantjes. En die liggen al in de oven. Tadaa. Kijk. Ja, die zijn heel klaar. Daar liggen ze. Nee, ze zijn nog niet klaar. We moeten nog even garen. Ze doen snel weer dicht. Ja. Dan is hij zo al klaar. Terwijl de croissantjes in de oven zitten, kan ik jullie weer even een zwangerschapsupdate geven. Want ik merk dat jullie dat heel erg leuk vinden om te zien. Dus vandaar iedere week even wat updates over hoe het gaat met de zwangerschap. Ik ben nu 17 weken en 1 dag zwanger. En ik dacht misschien wel leuk om even wat vragen te beantwoorden. Om die wel eens onder de video wordt gesteld. Hier was namelijk laatst een vraag van hoeveel weken kan je zwanger zijn? Nou, je bent in principe 40 weken zwanger. Dat is een voldragen zwangerschap. En nu is dat per vrouw verschillend en per baby verschillend wanneer je bevalt. Maar het mag tussen de 37 weken en de 42 weken of 41,5 week zeg maar. Dat je gewoon prima zelf kan bevallen. Ik ben met de vorige twee zwangerschappen meer dan een week over tijd geweest. Dus dat betekent dat ik 41 weken en nog een dag en met Lucilla precies 41 weken zwanger ben geweest. Dus 1 week over tijd. En ik verwacht dat dat bij deze ook wel weer is. Vaak is dat, als de eerste ook over tijd waren, gaan de tweede en de derde ook over tijd. Dus dat ik verwacht dat ik 41 weken zwanger ga zijn. Daar hou ik rekening mee. En het heel erg grappige wat er ook in de vorige vlogs werd gevraagd, is dat jullie al dachten dat wij in een bepaalde vlog de naam al hadden gezegd van de baby. Maar zoals jullie weten, weten we nog helemaal niet het geslacht. Want bij de 15 weken echo die jullie hebben gezien, reageerden jullie onder onze video's van hey, met 15 weken had je al kunnen zien op wat het geslacht was. Daniel en ik zijn daar helemaal niet mee bezig geweest op dat moment. We vonden het alleen maar super mooi dat wij een extra echo kregen. Dus we hebben niet gedacht aan van, oh, is het een jong of is het een meisje? Dus we zouden nog even moeten wachten tot de 20 weken echo. Die is over ongeveer 2 weken. Dus ongeveer over 2 weken weten wij pas of het een jong of een meisje wordt. Wel vroeg ik aan jullie of jullie het konden zien in de vlog op de echobeelden. Het was niet super goed te zien, want de beentjes waren niet heel erg. Het was alleen de zijkant wat je zag. Dus volgens mij kon je het niet zien. Maar heel veel denken dat ze een jongetje hebben gezien, omdat er iets tussen de beentjes hing. Kan ook een navelstreng zijn. Ik heb geen idee. We hebben zelf geen idee. We laten het gewoon over, zeg maar. En we zien dan zelf wel. Maar we hebben dus nog geen namen genoemd in een vlog. En alsnog, als we dat per ongeluk zouden zeggen, dan zou ik dat met de editing natuurlijk altijd eruit knippen. Want namen willen we natuurlijk pas bekendmaken op het moment dat de baby geboren is. Hoe gaat het voor de rest met mij met de zwangerschap? Het gaat oké. Ik merk echt dat mijn buik groter wordt. En ik ben ontzettend blij dat ik zwangerschapskleren heb gekocht van de week. Ik heb de hele week al zwangerschapskleren aan. Ook een jurkje. Ik zal hem zo meteen even aan jullie laten zien. Ik merk ook dat de kinderen heel erg met de baby bezig zijn. Lucilla ging weer naar het kinderdagverblijf. En het eerste wat ze daar had verteld is, mama babybuik. En ze wilde meteen meehelpen met de baby's een flesje geven. En Luan geeft me ook regelmatig, s'avonds als we naar bed gaan, geeft hij nog even de babybuik een kusje. Dat is echt super schattig. Het begint nu echt wel te leven in ons gezin. En we zijn natuurlijk ook met de babykamer vrijmaken begonnen. Dat was eerst de soort coaching, werk, studeerkamer van Daniel. Dus allemaal boeken en nou ja, het was gewoon een beetje een rommelkamertje, zeg maar. Dat hebben we helemaal vrij moeten maken. Daar zijn we op dit moment nog steeds mee bezig. En op het moment dat we weten wat het geslacht is, dan gaan we beginnen met de babykamer inrichting. Want dan kunnen we wat gerichter dat inkopen. Lucilla heeft nog een ledikantje wat te klein is. En daarvoor heb ik een nieuw bed besteld. Die is toevallig dit weekend binnengekomen. En die gaan we in deze vlog opzetten. Dat is een hoogslaapertje met een glijbaantje. Dat gaan we vandaag opzetten. En dan krijgt de babykamer al wel meer plek. Om straks ook echt een nieuwe baby inrichting daarin te zetten.
Maar dat gaat dus allemaal nog komen. En dan zal ik jullie even eerst mijn buik laten zien. Even een zwangerschapsupdate van de buik. Dat vinden jullie ook altijd leuk om even te zien. Maar goed, dit is dus een nieuw zwangerschapsjurkje. Superleuk. Nou, zo kan je het leuk zien op dit jurkje. Dit is dus alweer de babybuik nu. Zo. En nou, ik heb ook een nieuwe zwangerschapslegging gekocht. Dit is nog een shirtje. Jullie de vorige keer zagen dat hier zo'n streep boven over de legging liep. Nou, dus bij zo'n zwangerschapslegging is dat dus niet meer. Dit is dus nu de babybuik, jongens. En voor de rest zijn we ook heel erg in afwachting wat het gaat zijn. Wat er in mijn buik zit. Want dan kunnen we gewoon gerichter de babyspulletjes gaan inkopen. Want ik vind het wel zo leuk om meer gericht op jongen of meer gericht op meisje in te kopen. Maar goed, daarvoor moeten we nog even geduld hebben. Ik ben heel benieuwd of jongen of meisje wordt. En Sylvie wil graag meisje en ik wil graag jongen, dus... Ja. En waarom wil je graag een broertje dan? Waarom dat ik ook een broertje geweest was. Je bent ook een broertje. Ja, dat klopt. Ik krijg even een leuk idee. Ik wil even een leuke buikfoto maken met de kinderen erbij. Dus dat gaan we even doen. Ja, leg die maar even aan de kant. Ja, de foto doen we hiermee. Kijk maar met de camera. De camera staat daar. Hoeft niet met de iPad. Zo, hou jullie mama's buik vast en maken we even een mooie foto. Kijk, hou je handjes op mama's buik, Ziel. Ja? Ik heb geen idee of die is gelukt. Goed, jullie hebben hem gezien. Laten we even kijken waar Daniel is. Of het een beetje lukt. Ik heb het bed gewoon online besteld. Dus ik heb hem niet in het echt gezien. Dus dan is het altijd afwachten. Oh, Leon is ook aan het vloggen. Kijk. Wat ben je aan het doen, jongen? Met mijn iPhone aan het vloggen. Ja, dat wordt een leuk zondagochtendpakketje. Ja. Gaan we zo proberen te maken. De croissantjes zijn klaar. Ik heb een lekker kaascroissantje. Lucilla zit lekker te snoepen aan een chocoladecroissantje. En ik met jam. En Lua met jam. En papa heeft een kaascroissantje. Ook kaas? Ja. Heet smakelijk. Verloskundige praktijk, Luan en Lucilla Belling. Gaan jullie even kijken hoe het met baby Belling gaat, struifjes? Nu kun je mee luisteren. Ja, ik denk dat je wel echt een hartje hoort. Ja, wil ik jullie ook? Oké. Doe zusje. Kijk, nou zie je bewegen. Kijk, dan zie je hier een beetje een bobbeltje. Zie je dat? Ja. Oh, kijk, ja. Baby Belling gaat billetjes, denk ik. Dat deden nu al in cello ook altijd, hè? Nou, ik lig even op de bank, want ik heb een beetje last van mijn buik. Zo zien jullie wat ik ook zie. Maar soms beweegt de baby en dan krijg ik een bobbeltje op mijn buik. En dat doet op dit moment nog best wel pijn. Dus daar heb ik nou een beetje last van. Maar gelukkig heb ik hier dokter Luan naast me zij staan. Nee, dit is een echte dokter. Oh, een echte dokter Luan. En die kan mama even helpen. Sommige baby's kunnen ook heel hard trappen in de buik. Ja. Ja. Ja, maar zover is het gelukkig nog niet. Moet de baby nog iets groter voor worden. Maar de baby kan er wel een beetje draaien en dat doet een beetje pijn. Dat voelt mama een beetje, hè? Dat trekt een beetje. Zo uit als die band. Nee, ik herken je nou bijna niet meer. Nee. Wat ga je nou doen, dokter? Ga je in mijn oren kijken? Maar waarom ga je in mijn oren kijken dan? Daarom. Maar in mijn oor zit toch geen baby? Nee. Ik heb hier gelukkig een goede verzorger en verzorgster om me heen. Ja. Hey, helpen jullie mama ook zo met de bevalling? Deze het niet doet. Ik een klein beetje. Jij een klein beetje? Een grapje. Ik ga naar opa en oma toe. Oh. Ik vind het altijd een beetje... spannend. Dat vind je een beetje spannend. Ja, dat is ook een beetje spannend. Kijk, ik weet niet of jullie het nu een beetje ziet. Ja. Ben ik net weer te laat. Hier zat net een hele gekke bobbel. Ah, ziel. Mijn kusje. Mijn babykusje. Oeh. Hoe schatje. All the house. She's gonna provide for you. And while we go through challenges in life, he's always so faithful. Ik heb even een hittepit. Ik had nog een hele oude hittepit in de kast liggen. Op mijn buik gelegd. Het is toch even wat lekkerder. Ik heb erg last van mijn buik onder. En Luan ging net met zijn warme handjes over mijn buik heen. En ik dacht, hey, dat voelt echt vet lekker aan. En ik heb zelf koude handen. Dus ik denk, ik doe even een lekkere hittepit op mijn buik, jongens. Ik word nou een stukje kouder, was het erg heet. Dan ga ik hem even zo op de buik leggen. Oeh, dat vindt mama lekker. Dat is lekker warm voor de buik. Warmte scheelt altijd. Dan wordt die baby wordt nou ook heel lekker warm. Ja. Denkt, oeh, zit ik hier in de sauna? Denkt de baby. Dat is grappig, hè? Ja. Oh, nou, Luan is nog steeds
in de verloskundige praktijk met mama. Kijk, leuk, ik heb een achterschot er nu in. Okay. Maar nu heb ik handeltekort. Dan komt opa helpen dat ik de zijschot erin kan draaien. Nou, Luan, die extra paar handen van opa, die konden we niet missen. Luan doet de stokjes erin. Kijk, we hebben de zijschot. Zo kan hij ook gewoon staan. Ja, dan valt hij niet meer om, gelukkig. Nee. Nou. Opa druk bezig met het bed in elkaar zetten voor Lucilla. Dat bleek toch een iets moeilijkere klus te zijn dan het simpele IKEA bouwpakket. En ik ga ze maar eens even een kopje koffie brengen met een lekkere stroopwafel. Hé, hey, jongen. Ja. Hoe gaat hij boven? Het duurt wel heel lang. Het duurt wel heel lang. Ja, het is echt even een ingewikkelder klusje dan dat gedacht. Even kijken. Mm-hmm. Kijk. Dat stuk, dat staat al. Het ziet er inderdaad ook best wel ingewikkeld uit. Ja, zo gaat hij eruit zien, hè? Zo. Kijk, hoe wil ik die hebben? Met een glijbaantje, een kasteeltje en een tent eronder. Ik heb hier een hele lange boot. Mooi, hè? Wauw, trapje zit er al aan. Ja. Met die? Ah, we gaan niet, hè? Nee, die komt als laatste. Ik ben in slaap gevallen, jongens. Bankje, hier buiten in het zonnetje. Het is zo ook super lekker weer vandaag. Heel ander weer dan gisteren, kijk. Dit is nou mijn uitzicht. Lucilla zit hier met de pupjes. Heerlijk een beetje chillen op de bank. Daniel is volgens mij nog steeds bezig met die hoogslaper, met opa. Lucilla, niet doen. Niet doen. Zo eens even gaan kijken of er ze zijn. Het ligt hier wel lekker op de bank. Heerlijk bankie. Zo hé, hey, jongen. Heb je muziekjes opgezet? Het glijbaantje staat er al op hé. Ja. Wauw. Superleuk. We gaan alleen naar buiten om een hierin schuift, dan kun je ervan maken. Ik ga maar eens even een lunch maken. Even een saladetje, want er moet wat groente uit de la op. En ik heb er ook wel zin in een salaatje. Ik doe er wat ijsbergsla in, komkommer. Een wortel, twee tomaten, een paprika, wat laatste olijfjes en ik vind honingmosterdsaus altijd super lekker. En ik doe er een paar rozijntjes bij. Eten jullie ook wel eens salade als lunch? Ben ik heel benieuwd of jullie het ook wel eens eten. Laat maar weten onder de video. Ik vind het altijd wel lekker, een salade als lunch. Lucilla, volgens mij is jouw bed klaar. Jouw bed is klaar. Opa en papa hebben jouw bed klaar. Zullen we eens even gaan kijken? Ja. Ja. Jullie komen. Ja, is het bed klaar? Ja. Gaan we eens even kijken. Kom maar, leg die even hier, doen we die straks weer. Goed? Gaan we straks verder. Straks verder. Kom. Ja, dat had ik aan. Kom. Alleen de dekens moeten nog op. Alleen de dekens nog. Oh. Maar de deken moet er wel nog op hoor. De deken moet er nog op? Ja. Kijk eens. Wauw. Kijk eens wat leuk. Wat een lekker bed, hé. Mama, ja. Dit ruikt helemaal naar nieuw oud. Je ruikt helemaal naar nieuw, hè. Hé, dan ga je hierin. En daarin? Ja. Dan ga je daar. Nou, kom ik, Lucilla. Gaat wel heel erg hard. Oeh. Zoals jullie zien is Lucilla in slaap gevallen, kijk. Was echt heel moe. Maar het bedje, het bed staat. We hebben het even wat verplaatst. Ik heb heel veel meubeltjes uit haar kamer gehaald. En is dit nou een beetje ons opslagkamertje. Dat gaan we allemaal nog wegbrengen wat we niet gebruiken. Dit is dan het bed. Tadaa!
Ik moet het bed nog heel even opmaken en er hoort nog zo'n koepelding overheen. Ik ga even kijken of dat me lukt om op te zetten met het papier. En ik had nog even wat nieuw beddengoed besteld, aangezien ik nu dus geen meisjesbeddengoed heb voor een groot bed. En ik ga het eventjes uitpakken. Ik heb eigenlijk altijd twee soort beddingen, zeg maar. Omdat je, als je de ene in de was hebt, dan kun je de andere erop doen. En als de andere schoon is, dan doe je de ene weer erop. Dus eigenlijk hebben we altijd twee varianten. En ik heb deze gehaald van Moesel & Pip. Voor Lucilla. En een, dat kan natuurlijk anders, een prinsessenhoeslaken. Deze. En ik had er ook nog eentje voor Luan gehaald. Deze van de Minions. Omdat hij eigenlijk maar alleen één van die Paw Patrol heeft. En die andere hoeslaken zijn eigenlijk heel oud. Dus ik dacht ook even voor hem een nieuwe. Heeft hij ook twee om af te wisselen. En dan heeft Lucilla er ook twee om af te wisselen. Maar nou kijk ik, is deze niet veel te klein? 120 bij... Deze is veel groter. Heb ik nou een verkeerde bestel? Dit is 140 bij 2 meter. Dit is dus 120 bij 50 centimeter. Oh, nou ja, helaas pindakaas. Die van Moesel & Pip die kan ik terug doen, want die is te klein. Je ziet het ook al wel in de verpakking. Heb ik gewoon helemaal niet op gelet eigenlijk, als ik heel eerlijk ben. Dat was stom. Maar goed, ik ga ervan uit dat deze wel past. Het kussen, die past in ieder geval al. Oh ja. Ja, die moet wel passen. Is opgemaakt. Zo kom je binnen en daar staat dus het bed met het, het soort kasteeltje erboven, een glijbaantje eronder kan ze dan spelen. En ik heb hier dat poppendingetje er al in gezet en dan kan ze hier haar eigen huisje creëren. Daar hangt dan dat lampje met dat tafeltje, heb ik daar neergezet. Hier heb ik de klerenkast. Nou, dit hing hier al, dit heb ik gewoon laten hangen. En dat dingetje hing daar ook al, dat heb ik gewoon laten hangen. Nou jongens, wat vinden jullie ervan? Ja. Hé, hey, dat ziet er leuk uit. Dit is de deurtje. Dit is de deurtje? Ja. Ik heb daar. Nou, hoe klim je er dan op? Kijk. Kijk. Ja. Hop, goed zo, Lua. Klimmen, klimmen, klimmen. Ja. 1, 2. Oeh. Nou, Lua, 1, 2. Ik ga niet zo hard, want... 1, 2. Ja, dan heb ik altijd mijn pillen. Nou, volgens mij is dit wel een geslaagd project. Ik moet ook nog dat boogje boven het bed opzetten. Kijk, als je de tekening ziet, zie je daar dat boogje waar ze slaapt, zeg maar. Jij nog deze. Ja. Die ligt dus hier en die moet ik nog even opzetten. Maar ik zoek van die dingetjes. Ja. Deze heb ik nodig, want ik heb hier wel al die stokjes in gedaan. Kijk, deze stokken. En die moet ik even aan elkaar zetten. En dan gaan we eens een poging wagen of we deze op het bed krijgen. Luan, die kan mij ook helpen, deze, jongen. Kijk, ik moet allemaal zo van die hebben. Ja. Die moeten dan zo in. Goed hoor, jongen. Nou, zo. Ik heb hulp. Hartstikke goed. Het is me gelukt om dat rond ding erop te krijgen. En het ziet er ook nog best wel leuk uit. Ga je zo slapen? Wauw, wat een lekker tentje. Dit ziet er leuk uit. Dit ziet er leuk uit. Slaap je al? Slaap je al? Heb je er zo'n zin in? Mama. Dit is hem geworden. Vind je het leuk? Ben je er blij mee? Ja. Goed zo, schatje. Nou. Ja. Dit project is geslaagd. Jongens, het is al 's avonds. Het is al 8 uur geweest. 7:15 zelfs. En ik bedenk me nu. Ik ben helemaal vergeten dat Luan morgen gaat trakteren op school. Omdat hij 5 jaar is geworden in de vakantie. En ik had al wel van alles in huis gehaald. Dat had ik van de week al gedaan. Want ik was van plan deze lekkere cupcakes te maken. En ik denk dat is dan leuk voor in een videootje. Maar... daar kom ik dus niet naartoe. Ik doe het nu alleen. Want Leon die slaapt al. En ik was dus de boter vergeten te kopen. Ik had dus geen boter
Dus ik ben net ook nog eventjes gelukkig naar oma gereden die nog boter had. Dus ik heb het hier neergelegd. Dit is wat ik allemaal gemaakt. Ik heb een pakketje bij de HEMA gekocht. Echt super leuk. Dat zijn van die cupcake mix, zeg maar. En dit zijn van die cupcake papiertjes. En ik heb van die decoratie dingetjes erbij. Zodat Luan morgenochtend lekkere verse gebakken muffins heeft. Of cupcakes heeft om op school uit te delen. Nou jongens, een flinke tijd later. Het is inmiddels... het is bijna 10:30. En de muffins, die zijn klaar. Ik moet zeggen, de eerste keer was niet helemaal gelukt. Dus ik heb het nog een keer gedaan. Gelukkig heb ik er genoeg. Kijk, ik heb er heel veel. Ik weet niet precies hoeveel kindjes. Dus ik heb denk ik zeker wel genoeg. Nu wil ik ze nog leuk gaan versieren en zo. Maar dat ga ik zo meteen doen. Ik moet ook nog de vlog editen. Dus de computer heb ik daar al neergezet. Dus het wordt een latertje. Jongens, ik sluit hem vanaf hier af. Dankjewel dat je keek naar deze video. Doe even een dikke duim omhoog. Vergeet niet op ons belletje te klikken om de meldingen te krijgen. En bekijk natuurlijk ook andere video's. En ik zie je heel graag weer morgen in een nieuwe vlog. Doei doei!